Hoi lieve Steenbok, dit is jullie maandelijkse reading voor oktober. Ik heb de kaart al voor u gelegd. Ik ga gelijk beginnen met jullie reading. Jullie energiekaart is Lord. Hele mooie kaart. Take charge with authority. Dus neem actie met jouw eigen normen en waarden. Dat is heel erg belangrijk. Self-care. Je moet goed voor jezelf zorgen. Dat is heel erg belangrijk. Liefdevol naar jezelf zijn. Die zelfliefde voelen. Of zelfliefde geven. Ja, het is heel erg gewoon belangrijk om eerst voor jezelf goed te zorgen. Voordat jij dingen kan ondernemen. Of bepaalde dingen. Zodat je gewoon... Ook met je eigen normen en waarden weet. En dat je dat voelt. En dat je dat. Ja. Je moet gewoon echt dichter bij jezelf komen. Dat heb ik meer het gevoel bij hierbij. Kom wat dichter bij jezelf. Kan door mediteren. Kan door lopen in de natuur. Kan door ontspannen zijn. Kan door even slapen. Even rusten. Dat is heel erg belangrijk, ja. Ik heb ook het gevoel dat je ook te veel doet. Dus misschien daarom ook die self-care. Share your wisdom. Deel jouw waarheid. Deel jouw wijsheid met anderen. Deel jouw waarheid. Deel jouw wijsheid. Deel jouw... Deel jouw ervaringen die je hebt opgedaan. Deel jouw... dat is heel erg belangrijk. Alle lessen die jij hebt geleerd, kan je doorgeven aan anderen. Zodat zij dat daar ook lering uithalen en ook verder kunnen. Ja? Freedom. Wees niet angstig om actie te ondernemen, om dingen te doen, dingen om te ondernemen, dingen te communiceren. Want ik heb het gevoel dat je soms wel eens even vast zit, omdat door anderen in je omgeving die jou een beetje blokkeren in communicatie. En wees vrij om te zijn wie je bent. Wees liefdevol om wie je bent. Je bent goed zoals je bent. Ja? Dus wees niet angstig. Want aartsengel Michael is hier bij je. Oh, mijn kaart is kapot. Dat zat ik te kijken. Oké. Okay. Aartsengel Michael is bij je voor kracht en moed te geven. En hij ondersteunt je in elke situatie. Dus je hoeft niet bang te zijn... Vraag om hulp, om die kracht en moed te geven, zodat jij verder kan. Ja? Even kijken, deze kaart moet ik hebben. De persoonskaart is, jouw keelchakra is gewoon echt wijd open. Ja, wel open, maar ik heb het gevoel dat er nog... meer open gaat jouw keelchakra, naarmate jij wat liefdevoller jouw waarheid gaat vertellen. En dat krijg je meer het gevoel bij, hierbij. Ik zie ook positieve beweging vooruit, dus maak geen zorgen, er komen positieve dingen aan. Je gaat weer positief gewoon vooruit en dat komt door de kracht van aartsengel Michael, die naast jou staat, die achter jou staat, die jou helpt. Die jou begeleidt en die jou die kracht en die moed geven om verder te gaan. Dus maak je geen zorgen. Je krijgt hier de macht. De macht wil zeggen dat jij met je eigen normen en waarden, met je eigen wijsheid en kracht, de dingen moet ondernemen. Dus acties moet ondernemen. En dat jij daar met je eigen normen en kracht ook liefdevol kan spreken, dus communiceren.
Ik heb hier geduld en planning. Neem acties met geduld. Dat is heel erg belangrijk, want als jij haastig iets gaat ondernemen of iets gaat plannen, dan zal je zien dat alles gewoon in duigen valt. Dat gewoon het niet gaat lukken. Dus je hebt heel veel geduld nodig om die plannen tot succesvol te laten uitkomen. Ja? Dus dat is heel erg belangrijk. Je hebt in het verleden heel veel erkenning en beloning gehad. Dus dat maakt ook dat je in de toekomst ook heel veel erkenning en beloning zal krijgen. Dit zal je weer terugkrijgen. Jouw toekomstkaart is materiële en spirituele voorspoed. Je krijgt heel veel materiële en spirituele voorspoed op je pad. Dus eigenlijk hoef je geen zorgen te maken op je werkgebied, financiën. En spiritueel ben je zelf ook aan het groeien. Dus wat dat betreft, ja, je keelchakra gaat al wat wijder openstaan. Dus het zegt al heel wat. Als je al je chakras open gaat staan, dan zal je zien ook dat je heel veel spirituele ervaringen ook zal ervaren. Je bent wel op de goede weg, steenbok. Qua werk, opoffering. Op werkgebied offer je best wel veel op. Ja, je offert je te veel voor je werk. Je geeft zoveel energie aan het werk. Soms ben je echt overbeladen en daarom is het heel erg nodig om goed voor jezelf te zorgen. Echt die rust te pakken. Dat is heel erg belangrijk voor jou. Want als jij die rust niet pakt, kan je ook niet meer energie krijgen om het werk te gaan doen. Je hebt heel veel rust nodig om die energie weer te krijgen. Spirituele kracht. Ja, je bent spiritueel echt enorm aan het groeien. Je hebt daar de oog, dat is het, dat paars gedeelte. Dat is het derde oog en die staat open bij jou ook. En je krijgt heel veel dingen door in je omgeving. Je krijgt heel veel boodschappen door. Het kan zijn dat je ze in visioenen ziet of dat je ze in beelden ziet. Dat je ze gewoon voelt of ervaart. Maar je krijgt heel veel op spiritueel vlak, heel veel boodschappen door. Je bent een beetje angstig voor financiële en materiële veranderingen. Je denkt dat je misschien tekort gaat krijgen, maar heb wel, wees wel positief, want je krijgt ook materiële en spirituele voorspoed. Ja, misschien zit je met je financiën merendeels gedeelte. Dat je daar wat meer op zit te letten. Maar schat, je offert je te veel op het werk. En je zal niet tekort komen, want je werkt al genoeg. Yes. Uitkomst. Dus balans. Er zal weer balans komen tussen hoofd en hart. Ja, en balans in alles, tussen je emoties, het communicatie, het werk en de acties die je gaat ondernemen. Er komen heel veel balans op je pad. Ja? Dus maak geen zorgen. Nee, pak die rust en dat zal alles jou gewoon weer echt in balans brengen. Dat is echt zo. Je onderliggende kaart was vervulling van wensen. Dus groen is dat hartchakra. Dus al jouw wensen, al je harte wensen komen uit. Dus het is voor jou alleen niet te veel doorgaan, niet te veel acties ondernemen. Maar ook tussendoor, ja, natuurlijk mag je wel doorgaan, maar wel tussendoor gewoon die rust pakken. Die ontspanning pakken, dat is heel erg belangrijk. Zodat je veel meer energie krijgt om het te kunnen uitvoeren. En luister ook wat meer naar je hart, zodat je al jouw wensen vervuld kunnen worden. Ja. Ja, volgende kaart is wonder. En die kaart zegt: onze vleugels van licht omgeven jou en de mensen van wie je houdt. Deze huidige situatie
wordt gestuurd door een hogere macht. De krachten van liefde zijn aan het werk. Alles zal goed komen. Meer heb ik niet te zeggen. Avontuur. Probeer de huidige situatie niet te zien als hindernis, maar als avontuur. Onderzoek de mogelijkheden. Er zijn veel meer dan je nu kunt bedenken. Zie dingen niet als zwart of wit, maar onderzoek alle kleuren die ertussen liggen. Ja, zie het als een grote avontuur hoe je je eigen problemen kan gaan oplossen. Hoe zal ik deze probleem nou eens gaan oplossen? Hè? Vraag dat eens je af. Zal je zelf zien dat je zo het antwoord krijgt. En denk je van ja, maar ik praat, mijn eigen stem praat, ik ben het zelf. Nee, dat is jouw spirituele team. Sluit je ogen, vraag hoe ik de situatie moet aanpakken. Vraag aan jouw spirituele team, gidsen, engelen, noem het maar op. Of vraag lieve engelen, hoe kan ik deze situatie liefdevol oplossen? En dan zal jij het antwoord krijgen. Vraag het je gids. Lieve gids, hoe zal ik deze situatie op een liefdevolle manier oplossen? En dan zal je zien dat je de oplossingen zo zal krijgen. De volgende kaart is Aragoniet. Dat is de edelsteen voor de komende maand. Ben je bereid om te dienen? Heb je het gevoel dat je yogalessen moet gaan geven of weer yogalessen moet gaan nemen? Luister naar je innerlijke leiding en volg deze. Laat liefde toe in je hart. En focus je op het ontdekken van manieren om je beter te voelen. Wijd op een liefdevolle manier je energie door jezelf te bevrijden, te mediteren en je bewust te worden van jezelf. En dan krijgen we Swami Sivananda. Die is hier. Dat is de opgestegen meester. Opgestegen meesteres. Ik herken of erken de spirituele wijsheid die ik nu in me heb. Ik vertrouw op mijn innerlijke stem en volg mijn innerlijke leiding. Ik ben een gewillig kanaal voor goddelijke inspiratie en creatieve oplossingen. Ik geniet ervan om regelmatig yoga te doen. Ik mediteer graag en makkelijk en gemakkelijk. Dat is heel makkelijk. Dus mediteren of yoga is voor jou heel erg belangrijk de komende maand. Zodat jij dichter bij jezelf komt en dat jij antwoorden hebt op de vragen die je hebt. En de oplossingen van de situaties die je hebt. Zo kan je die krijgen, ja. De volgende affirmatiekaart, dat is deze vlinderkaart. Zo goed, ja. Een deur die voor me dichtgaat is de verkeerde deur. Een deur die voor me opengaat is de juiste deur. Dus de deur die voor je opengaat is goed. En de deur die dichtgaat is niet goed. Jullie grote boodschapkaart. Dit is nummer 12. Je wordt beschermd. Wees niet bang waar je ook zorgen over maakt. Het gaat voorbij. Ben je vergeten dat de helende engelen je omringen? Bedenk dat steeds wanneer je dacht dat je aan het eind van de krachten was, er een deur werd geopend als door een engelenhand. Je hoeft de engelen alleen maar aan te roepen. Ze vinden het fijn als iemand hen om hulp vraagt. Want dat maakt het ook gemakkelijk voor ze om te zorgen dat je nieuwe kracht en helende energie krijgt. Zorgen komen en gaan. Ze zijn een deel van onze ontwikkeling. Soms maken we ons toegankelijker en oplettender. Ja, je wordt beschermd, ja. Vraag hulp aan de engelen, dat is heel erg belangrijk. Dus je hoeft je helemaal geen zorgen te maken. Jouw spirituele team is jou aan het beschermen. Of het nou gidsen zijn, engelen zijn, aartsengelen, God en de engelen, universum, maakt niet uit. Ze staan achter je, ze helpen je, ze begeleiden je. Je hoeft alleen maar om hulp te vragen en je krijgt die gewoon. Zelfs de aartsengel Michael is bij jou om die kracht en die moed te geven. Wat wil je nog meer?
Jullie zijn zo sterk, maar toch hebben jullie het gevoel dat je het niet verder kan. En net op dat punt dat je denkt dat je niet verder kan, wordt die ene deur voor je geopend. En dat doet jouw spirituele team. En dat is zo mooi, want ze helpen je echt achter de schermen. En ze begeleiden je. Je krijgt ook alle tekens die je nodig hebt. En je bent echt spiritueel ook echt lekker aan het groeien. Ja, heel mooi. Je bent echt heel krachtig ook, kijk maar. Dus lieve Steenbok, ik hoop dat je wat aan deze reading had. Ik hoop ook dat ik de blokkade op jullie pad heb weggehaald. En dat ik jullie die inzichten en adviezen heb kunnen geven. Wat wil ik nog meer zeggen? Ja, als jij vragen hebt over deze reading of over andere levensvragen, dan kan je me bereiken bij toekomstlens opname radarbox nummer 327. Ik ben maandag, woensdag en vrijdag beschikbaar tussen 7 en 9. Ja, en als jij, als jij nog readings of consulten wilt, kijk naar mijn Facebookpagina Medium Radar. En kijk naar de diensten daar. Ik zal hieronder proberen te vermelden wat voor diensten ik heb. En dat je kan. Ik zal ook mijn 06-nummer ook erbij vermelden. Zodat je ook mij via WhatsApp kan benaderen voor een afspraak. Wat voor diensten je graag wilt hebben. De 06-nummer is echt bedoeld om afspraken te maken. En voor de diensten die je wilt hebben. Als je belt, zal ik niet opnemen. Alleen tijdens consulten neem ik ze op. Dus dan weet je dat. Dat is heel erg belangrijk, want ik moet ook mijn grenzen kunnen stellen. Dus daarom doe ik dat op die manier. Maar wel dat je mij kan bereiken. Ja? Je kan ook of via mijn Facebookpagina Medium Radar, kan je ook via de chat mij bereiken voor afspraken of de diensten die je graag wilt hebben. Ja? Like, abonneer en laat een reactie achter wat je van deze video vond. Ik lees het graag met liefde en ik beantwoord ze ook graag met liefde. En ja, ik hoop dat ik je hierbij gewoon met deze reden heb geholpen. Nou, tot de volgende keer. Doei doei!